Jitske IJsema, we treffen haar in het Cambuurcafé. Maar de provinciale statenverkiezingen is het stembureau dat ze de meeste vakka-stemmen binnenhellen. 3 maanden later is ze uit de fractie gezet. Volgens mijn fractie, omdat ik afspraken en regels niet zou zijn nagekomen en moeilijk was om mee samen te werken. En wat voor voorbeelden hint daarbij? Geen. Neffens haar is het onzin. Wie krijgt hoorsom, ze zei de nummer zo'n op de list. Toen ik die voorkeurzetels kreeg, in plaats dat ze op mij om de stoep stonden met bloemen, kwamen ze bij mij thuis en hebben me onder hevige druk gezet mijn zetel niet te nemen. Wat wie hun argumentatie? Ja, ze begonnen over mijn verleden. Maar wat is daar de reden van, denk je, dat ze dat deden? Ik weet het niet. En ik daarna giet het neffens de debutant in de steden, maar toch met pesterijen en boeten sluiten. Ze hebben gelijk de fractievergadering geplaatst naar een avond dat ik niet kon. Dat heb ik geprobeerd uit te werken. Nou, het is op uitgelopen. Ik heb mijn koor moeten opzeggen. Nou, en toen was het eigenlijk nog niet goed. En nou ja, de dingen die ik aankaartte, bijvoorbeeld je krijgt stukken in de mail. Nou, die stuurde ik dan naar Max. Wat moet ik hiermee? Gaan we hier wat mee doen? En daar kwam nooit geen antwoord op. En dan werd het ook in de vergaderingen niet besproken. Dus wij hebben eigenlijk helemaal niks gedaan deze 3 maanden. De PVV-fractie wil net voor de camera reageren. Ze hebben een schriftelijke reactie dat ze insissen een oorbeeld van de werkelijkheid te hebben en dat ze verwachten dat IJsema haar zit waarom jouwt aan de PVV-fractie. Maar nee, het is minder wier. IJsema begint haar eigen partij, de Frieske Vrijheidspartij. Maar het neffens haar echte scherpe PVV-loert. Ik heb bijna 3 maanden lang mijn werk niet mogen doen. Dus nu mag het wel. En ik kan nu ook alles. Ik hoef niet te wachten op Max' toestemming of je het op de agenda zet. Die agenda is nu van mij.